Vandaag wordt de molen opgeleverd. Je ziet dat er wieka's zijn en misschien ook wel dat de berg wat boller is. Ik ben heel benieuwd hoe hij er voor de rest uitziet. Ja, dit hebben die jongens zelf ook echt gedaan. Ja, dat is het. Nee, die heeft hier gedaan. Ja, ik ben hier vandaag ter plaatse om de molen op te leveren. We zijn klaar met de werkzaamheden, dus we zijn de boel aan het afronden, om het zo maar te zeggen. En vindt u dat de molen mooi is geworden? Ja, uiteraard dat sowieso. Maar we zijn natuurlijk aan het restaureren, dus het is niet de bedoeling dat we het altijd mooier maken, maar we moeten altijd zorgen dat hij weer in goede conditie komt. Hoe zijn de werkzaamheden verlopen? Een bestek is op een gegeven moment een opname die ze van tevoren doen. Van alle schade zeg maar, aan een molen. En die vertalen ze eigenlijk in een schrift. En dat noemen ze eigenlijk een bestek. En met dat bestek eigenlijk gaan ze zeg maar, de markt op. En dan nodigen ze diverse partijen daarvoor uit. En die mogen daar dan een prijs voor maken om die werkzaamheden uit te voeren. Dus, bij deze molen waren wij er gelukkig in. En hoe lang kan de molen nu weer tegenaan? Normaal gesproken, als er natuurlijk continu gewoon goed onderhoud gepleegd wordt, dan kan je weer heel wat jaartjes vooruit. En bent u er trots op? Ja, eigenlijk wel. Nou, ik zou blij zijn. Ik ga draaien. Ik vond het heel gezellig met jullie. Een paar maanden iets doen wat niks met timmer te maken heeft. De molen is super mooi geworden. Op naar het volgende project. Tot ziens!